En zij is net zo raar als de, ja? Heel is de sprinter. Oh, moron. Ik bedoel, de hele dag schijnt de zon, dan regent het, schijnt de zon. Ja, zon weg. En dan zeg ik, uh-oh. Wat ja, dat komt omdat zij oh-oh zegt. Nou, ik ben onderweg naar huis. Want ik ben vrij. Hey. En nou, straks ga ik hard aan de studie. Want ik heb morgen 2 toetsen. Muziekeconomie en rekenen. Nou, rekenen kan ik dan niet verleren. En dat is de toets is niveau lager dan het niveau waar ik op werk. Dus dat is super fijn. Dus dat betekent dat ik in ieder geval een voldoende ga halen. Daar gaan we vanuit. En dan is, weet ik het ook niet. En muziekeconomie ja, is een nieuw vak dat we deze periode hebben gekregen. En hopen dat het goed gaat. Nou, ik heb grotendeels geleerd. En nu even... Oh, nou dat was een uur leren blijkbaar. Ik heb een uur geleerd. Dat is disappointment dan. Nee, dat uur ging sneller dan ik dacht. Ik dacht dat ik denk een half uurtje bezig was of zo. Maar ik ben een uur bezig geweest. En ja. Je nu kan je mij helpen overhoren. Ja, yes. Zal mijn schatje overhoren. Een boetje. Maar heel eerst... Ik denk, schat, ik denk dat mensen niet willen weten hoe disgusting jij mij boetje noemt. Dat is zo. Wel vies klef koppel worden. Nou en toch kijken mensen naar mijn vlog, dus Ja, hoeveel heb je ze betaald, hè? Niks. maar wat ik wilde zeggen is dat ik nu even een momentje rust heb. Want anders, mijn brein is een beetje gaar. Dus even relaxen. Nou, we zijn een 3 kwartier verder nu, bijna een uur. Denk ik. En nou, Boer is nog steeds aan het spelen. Sorry. Het is oké. Ja. Maar ik moet zeggen dat ik het wel lekker vind om even niks te doen. Echt? Want ja. We hebben allebei hard geleerd en ons breintje is toch een beetje gaar. Dus dan merk je wel dat dit tot zo'n ontspanning... best fijn is. Nee? Oké, sorry. Ik moest bijna niezen. maar dat ging goed. Nou, volgens mij willen jullie eigenlijk niet weten dat wij nu aan het spelen zijn. Ik doe niks. Ik speel niks. Ik mag het wel. Hij speelt Pokémon. Zo. Kijk maar. Zie? Pokémon. Pokémon. Net als de kleine kindjes.